Goedemiddag, ik ben Eugène Dellaert van ABMEC Zeeuws-Vlaanderen. We hebben 2 vestigingen in Lamswaarde en Schoondijken. We bevinden hier ons op een velddag in Waterland-Kerkje en daar promoten we al onze nieuwe apparatuur. We hebben Fendt-tractoren meegenomen, een Lemke-apparatuur, de grondbewerking en van Agro-Metrix de GPS-apparatuur. We zijn een landbouwmechanisatiebedrijf, gespecialiseerd in tractoren, landbouwwerktuigen, spuiten en GPS. Wat voor boeren komen er hier? Het zijn allemaal behoorlijk grote bedrijven, akkerbouwers, veehouders en loonbedrijven. Die komen hier kijken naar de nieuwste technologieën. Dat is zogenaamd de strokenploeg. De strokenploeg is ervoor gemaakt om op hele zware gronden toch goed te kunnen ploegen. En de spuitapparatuur, waarvoor wordt die gebruikt? Meer voor het onkruid te bestrijden, vooral in de aardappelen en ziektebestrijding, bieten, granen, graszaad, etc. Merkt u nou ook iets dat er een klimaatverandering is? U zou het kunnen zeggen, maar dat hadden we 30 jaar geleden ook wel eens een slecht najaar. Dus het komt regelmatig terug, het herhaalt gewoon en ik denk niet dat er veel verandert buiten vroeger. En vandaag houdt u een demonstratiedag? Ja, het is vooral om te tonen die nieuwe vaartuigbakken te laten zien en de nieuwe ploegen te laten zien met de GPS. Dus eigenlijk moet de klant heel weinig doen, alleen op de trekker zitten. Oké, veel succes. Hartelijk bedankt.